Het Tata Steel schaaktoernooi dat morgen begint... heeft maatregelen genomen tegen vals spel. Met Hans Beum, Bianca de Jong-Muren en Toby Kooijman... onderzoeken we de mogelijkheden voor gesjoemel. En onze Max Terpstra neemt de proef op de som. Ja, een van de belangrijkste schaaktoernooien van de wereld... gaat morgen van start in Wijk aan Zee. Maar in plaats van de vraag wie gaat er winnen... gaat het nu maar om één ding. Wie speelt er vals? Het toernooi wordt ook wel het Wimbledon van het schaken genoemd. Eind deze week begint het schaaktoernooi Tata Steel Chess in Wijk aan Zee. Afgelopen tijd was de schaakwereld in de ban van het al dan niet vals spelen door de Amerikaan Hans Niemann. Ondanks dat daar geen waterdicht bewijs voor is, neemt het toernooi extra maatregelen. Ja, nieuw dit jaar is dat we de partijen via internet doorgeven met een vertraging van 15 minuten, waar we dat vroeger altijd live deden. We hebben nog wat achter de hand om het zo veilig mogelijk te houden hier. Aan tafel internationaal meester Hans Beum, grootmeester Bianca de Jong-Muren en schaakfanaat Toby Kooijman. Welkom allemaal. Ja, Bianca, om bij jou te beginnen. Ja, het lijkt wel, als ik zo aankondig, een beetje op wielrennen. Dan gaat het niet zozeer meer over wie gaat die etappe nou winnen, maar wie rijdt er het schoonst. Moeten we nu ook nadenken over of schakers schoon zijn? Ja, helaas heeft de ervaring geleerd dat dat wel zo is, inderdaad. Nou, je hebt natuurlijk Hans Niemann gehad, die al dan niet vals heeft gespeeld. Maar het komt steeds vaker voor en dat is wel jammer. Ja, want in de aankondiging hadden ze het erover dat zagen we net, een aantal aanpassingen al prijsgegeven worden, maar een aantal aanpassingen ook niet, Toby. Waar moet ik dan een beetje aan gaan denken? Wat gebeurt er allemaal daar bij dat schaaktoernooi wat we niet weten? Ik vind het wel moeilijk te zeggen, want ik zou zeggen, geef zoveel mogelijk prijs om het af te schrikken. Misschien is dat ook wel gewoon dat ze alles op prijs hebben gegeven, maar dat ze gewoon hebben gezegd, nee, we hebben nog veel meer gedaan. Dat het gewoon was. Dat zou best wel kunnen. Schaken natuurlijk. Ik zat net wel te denken, er zijn ook dingen die je gewoon niet prijs mag geven. Bijvoorbeeld de contracten met de spelers, daar mag je niks over zeggen. Dus het zou kunnen zijn dat ze daar nog iets hebben opgenomen van als je wordt verdacht van vals spelen, dan moet je investeren in Bitvavo of zo. Ja. Van prijzengeld. Zoiets. Maar je weet het niet. Nee. Ze hebben er verder niks over gezegd. Ja, Maar is het iets van nu? Of kwam het vroeger ook voor? Want mijn herinnering is, ik hoor dit voor het eerst. Het is de link met de computer. De computer maakt eigenlijk dit soort dingen mogelijk. Als je beschikking hebt tot de informatie van de computer, dan kun je vals spelen. Aha. En dat hadden we vroeger niet. Nee. Dus ja, dat is het verschil. Okay. Want ik vroeg me wel af, jullie de schaatsfanaten... Ja, ik hoef jou maar te vragen op welk moment van de dag dan ook... de zetten van Kasparov of van Karpov of van Bobby Fischer... of van, ja, dat kan je toch zo oplepelen? Jullie hebben zo'n waanzinnig geheugen dat het best moeilijk is om vals te spelen, kan ik me zo voorstellen. Ja, maar het is zoals je ook bij tentamens tegenwoordig... maken ze shirtjes met een cameraatje erin... en dan kun je op die manier Dus het is vooral de techniek die je vooral is. rijexamen goed halen. Dat schijnt dus tegenwoordig ook zo te zijn. Het is gewoon de toegang tot de computer. De computer die zoveel weet. Ja. Dat is, die alles weet eigenlijk. Dat is het probleem. En dat is de computer is de doping... van de schaaksport. De tijd dat mens en computer nog een soort van gelijk waren. Hè? Ik weet nog, Deep Blue had je toch? Dat is wel voorbij, toch? Dat is Kasparov, hè? Dat was 1997. Ja. Toen won Deep Blue van Kasparov. Ja. Dat was een enorme schok. Zowel voor de schaakwereld als daarbuiten. Dat komt. Kijk, hier zie je, We zien het beeld, hè? Hier zie je hem helemaal in elkaar storten. Ik geloof dat dit de 6e partij is. Hij zal je snel opgeven. Want hij beseft hier... Hij heeft ook een blunder gemaakt. Maar goed... Hij geeft hem hier op, verliest de partij, verliest de match van de computer. En vanaf dit moment wordt de computer alsmaar beter. Ja. In 1997 ging de computer met een snelheid van 200 miljoen mogelijkheden berekeningen per seconde. Dat is nu opgeschroefd naar een petaflop. Dat is in 1 met 15 nullen per seconde. Berekeningen. 15, ik weet niet hoeveel miljarden. Dus dat zijn er zoveel. En dan komt er ook nog eens een keer bij dat de nieuwe generatie computers is deep learning. Die leren zichzelf de dingen. Ze hebben de mensen... Je hoeft niet meer de encyclopedieën erin te zetten... en informatie te geven. De computer doet het zelf. Dat heeft zich enorm ontwikkeld. Ja, maar even die schaatsrail, hè? Niemann, Carlsen. Dat was toch wel een heel absurd en apart verhaal, Toby. Want daar hebben we veel van meegekregen vorig jaar. En het ging over verdenkingen... omdat Carlsen eigenlijk verloor van Niemann... terwijl dat helemaal niet in de reden lag. Het was heel onlogisch dat het zou gebeuren, toch? Ja, maar Hans Niemann heeft een vals speelverleden op internet. Is ook gewoon bewezen. Hij is betrapt en toen zei hij... sorry, ik zal het nooit meer doen. En toen is hij weer betrapt. En toen zei hij... nee, sorry, nu zou ik het echt nooit meer doen. En daarna is hij niet meer betrapt. Maar ja, misschien is hij gewoon beter geworden in vals spelen. Dat weet je niet.
Alleen je kunt wel online, speel je zo duizenden partijen. Dan kun je een beetje kijken of het statistisch aannemelijk is dat iemand vals speelt. Maar Carlsen had gewoon 1 slechte partij tegen niemand... die van zichzelf ook al heel goed is en heeft verloren. Dus ik vermoed dat dat geen geval van vals spelen was. Maar dat Carlsen gewoon niet tegen zijn verlies kon. Maar wat het zo moeilijk maakt, is dat Carlsen een hele toffe gast is... met hele leuke YouTube-filmpjes en hij is wereldkampioen en hij ziet er goed uit. Dus je wil heel graag dat hij gelijk heeft en dat hij niet gewoon slecht tegen verlies kan. Ja, maar het is echt een hele grote schaak. Hans, je hebt hem gespeeld, hè? Ja, ik heb hem gespeeld, maar goed, en verloren natuurlijk. Daar praat je snel overheen. Nee, dat maakt helemaal niet uit. Nee, maar het is het probleem een beetje van... die partij waarin we het nu over hebben, dat is een bordpartij. Er moet eigenlijk een onderscheid komen. Ik weet niet of Bianca er ook in mee wil gaan. Maar je moet eigenlijk een onderscheid maken tussen online partijen. Dus dat je thuis achter de computer zit. En waarbij de toegang tot andere computers veel makkelijker is. Dan een toernooipartij. Dat je in een toernooizaal komt. En dat je door een scan moet. En dat er iemand rondloopt die naar je kijkt. En je hebt ook zicht op je tegenstander. Dus qua lichaamstaal voel je ook aan dat iemand niet in de partij zit, maar eigenlijk iets anders zit te doen. Er is een onderscheid tussen online en bordpartijen. En die online, daar heeft niemand bewezen in vals gespeeld. Maar ik denk inderdaad dat hij in die partij die hij won van Carlsen niet heeft vals gespeeld. Maar het was wel een hele bizarre theorie. Hoe dat gegaan zou moeten zijn, hoe hij dan vals gespeeld heeft, Toby. Ja, er waren heel veel theorieën. Maar de theorie die het vaakst herhaald is dat hij een buttplug gebruikt zou hebben. Hans Niemann. Dus dat als er dan een goede zet mogelijk was... dat iemand dan met een afstandsbedieningetje die buttplug liet trillen. Maar dat zit er in je kont. En, dat zit ja, heel goed. Goed gedaan, Anita. Ik probeer me even voor te stellen. Dat is het deel but. Ja. Waar je dan op moet letten. Ja. Het was ook echt over in wereldnieuws. En ik hoorde dat Trevor Noah, die heeft een heel groot comedyprogramma... Die heeft het er ook nog in besproken. Die zei van, nou, dat is een heel goed idee. Want dan ga je proberen vals te spelen. En als het niet lukt, dan heb je in ieder geval nog een leuke dag. Heb je nog plezier? Sander, we gaan naar een moment toe. Want ik denk dat jouw vraag misschien wel beantwoord wordt. Max Sterfstra, die zit daar. Dat is een collega van mij. Die maakt elke week de meest fantastische filmpjes voor ons. Maar nu, toen jij deze absurde theorie hoorde... jij vindt schaken waanzinnig leuk... toen dacht jij, dan moeten we ook de proef op de som nemen. Zeker. Dan moeten we dit gaan uittesten. Ja. Nou, dit is het meest interessante gerucht dat er bestaat. Zoals je al zei, Anita, het zit inderdaad in je kont. Maar werkt het ook? Theory in practice. Ja. Ik was heel benieuwd, maar volgens mij werkt het. En Hans Beum, wij hebben jou bereid gevonden om als tegenstander te fungeren voor Max. En die, nou goed, laten we het filmpje kijken, want dan wordt het wat duidelijker. Oké. Ja. Hans Beum kan ieder moment binnenkomen. En ik laat even zien hoe we de setting hebben gemaakt. We hebben een schaakbord dat daarboven wordt gefilmd. En die beelden die komen live door naar mijn redacteur Casper... die daar in dat hokje alles in de gaten houdt. En die heeft alles ingevuld, alle zetten, op Stockfish. Een hyperintelligent schaakprogramma. Hans, fijn dat je er bent. Ben je klaar voor het experiment? Ja. Kom op, Max. Het is niet te doen, dit, Hans. Ik zal het niet lang meer duren nu. Echt. Verschrikkelijk. Ja. Oh, mijn god. Ik weet waar ik heen moet. Ja, maar nu zag ik gewoon een hele loper erop. Ja. Maar hoe kan dat nou? Het is nu klaar. Maar ik snap ook niet hoe jij die loper hebt gepakt. Paard E5 maal G4. Maar ik heb toch de slimste computer die er is?
Ja, maar ik ben bang dat je het verkeerde signaal hebt opgepikt. Ja, Sander, dit moet jou aanspreken. Try before you die. Geeft het ook antwoord op de vraag die je had? Nou, ik zou dit zo... Nou, ik weet wel, je hebt ook een oortje in. Maar dit wordt de toekomst, hè? Volgende week zit je ook met zo'n ding. Ik denk dat ik oversta. Nou, je hebt gewonnen van een computer, Hans. Wat was jouw strategie om dat te bereiken? Nou, ik had wel om te beginnen, ik moet Max een beetje in bescherming nemen. Ja. Ik eiste gewoon dat ik met wit wilde. Ik zei, ik wil wit hebben. Want hij zei van, ik neem wit. En ik had al een klein beetje in de gaten hoe zijn signaal hoe hij dat doorkrijgt. Hè? Want hij kan natuurlijk niet met die buttplug zeg maar hoge en lage tonen doen. Dat werkt niet. Hij kan ook niet grotere stoomstoten doen als hij bijvoorbeeld met zijn koning moet spelen. Of dat kan ook niet. Dus hij moet het doen met piepjes. Nou, piepjes kan dus alleen maar als je hebt 8 velden, hè? 8 velden van A tot H en 8 velden van 1 tot 8. Dus als je nou veld A1 hebt, dat is 1 piepje. Even wachten en nog 1 piepje. Dat is A1, hè? A1, dat is 1-1. Daarvoor wil ik dat hij zwart heeft. Want als hij dan... dan moet hij dus eerst 8 naar H en dan nog 8 naar boven H. Dan heeft hij alleen maar die toorn te pakken. Dan moet hij nog een keer die toorn naar bijvoorbeeld naar H5 spelen. Dan zit je op 29 piepjes, geloof ik. En dat wilde ik hem aandoen. Ja, ik had meelijn met hem. Maar ik heb de situatie, de strijd ook een klein beetje naar rechtsboven gemanoeuvreerd. Ja. Zodat hij verschrikkelijk veel piepjes Zodat kreeg. hij in verwarring zou raken. En dat is ook gelukt. Dus ja, het was eigenlijk een overwinning op piepjes. Hoe was het om tegen hem te spelen? Ere wie ere toekomst? Eer natuurlijk. Maar kijk, het ding is, ik ben geen schaakmeester. Maar wil je hier goed in kunnen valspelen, dan moet je ook een meester zijn van de buttplug. En dat was ik ook niet. Dus ik had gewoon geen idee. Ik was natuurlijk helemaal van me apropos, Hans. Want ik had een week lang op wit geoefend. Het eerste wat jij zei is, we gaan zwart doen. Dus alles was... Ja, maar ja. Ik had erover Maar de theorie is ontkracht nu, toch? Of ik denk dat dit onzin is. Je kunt niet met piepjes dit doorgeven. Er moet iets anders zijn. Overigens is dat wel de vraag. Ja. En want het is een beetje hilarisch. We moeten er allemaal om lachen. En ik heb in alle... tijd voor Max vandaan komt. Maar ik heb in andere programma's mensen... Ik zag laatst Maarten van Rossum, die probeerde ook iets voor te doen. Die ging ondeugend ook op zijn stoel wat wippen. Iedereen begrijpt dat dit niet de manier is om iets door te geven. Dus er moet iets anders zijn. Wat doet het met het aanzien van de sport, dit soort verhalen? Het gaat eigenlijk niet meer over de strijd. Een mooi toernooi dat morgen begint. Het gaat heel erg over, kan er wel of niet vals gespeeld worden? Ja, enerzijds is het natuurlijk jammer voor het aanzien van de sport. Maar anderzijds, iedereen heeft het erover. Dus het doet wel iets aan de populariteit. En iedereen weet dat het Tata Steel schaaktoernooi morgen begint. Dus dat zegt ook wel wat. Ja. Maar het is wel jammer natuurlijk. Om het toch maar even te hebben over een mooi schaaktoernooi. Hans, jij volgt dit al heel erg lang. Laten we even kijken naar Hans Beum door de jaren heen bij een schaaktoernooi. Oh, dat is... Welkom bij deze laatste uitzending van het Avro Philips toernooi om het Nederlands kampioenschap 1987. En daar is die poedelprijs van Jeroen Piquet. Een echte heuse damesfiets. Ja. Het was in ieder geval een heel spannend toernooi, dat wel. Is schaken kunst? Is schaken sport? Wat kan ons het schelen? Kasparov. Waarom heeft hij nou eigenlijk niet gewonnen, dit toernooi? Het is op alle fronten dat je goed moet zijn. En Timman in deze match is in zijn fases goed. Wie lacht het laatst? En wie huilt tot slot? Kom, we gaan naar de finale kijken. Ja. Toby, want als we het over kanshebbers hebben... de Nederlandse kanshebber is Jordan van Foreest. Jij zit volgens mij op dezelfde schaakclub als hij. Ja. Wat denk je, maakt die kans? D4, ja. Paar D4 maakt die kans? Nou, hij heeft de laagste rating. Maar dat deed hij 2 jaar geleden ook. En toen heeft hij het toernooi gewonnen. En ik moet zeggen, ik heb hem nooit ontmoet. Alleen, hij heeft een paar maanden geleden heeft hij met iemand van mijn schaakclub heel veel bier gedronken. En toen toegezegd dat hij van onze schaakclub lid wilde worden. Oh, dat moet nog gaan gebeuren. Dus hij heeft nog helemaal niet voor ons gespeeld. Maar volgende week donderdag is het in de Johan Cruijff Arena 1 dag. Dus dan gaan we daarheen om hem zijn shirt in ieder geval te geven. En als hij dat dan krijgt, nou ja, misschien dat hem zo inspireert dat hij daarna gewoon alles gaat winnen. Ja, wie weet. Het zou heel mooi zijn. Het Tata Steel schaaktoernooi begint morgen in Wijk aan Zee en duurt tot zondag 29 januari.